Een hele goede middag, dames en heren. Leuk dat je kijkt naar deze nieuwe fotowandeling. Vandaag gaan we fotograferen op landgoed Ockenburg. Daar zijn we al een keer eerder geweest, maar nog niet met de drone. Dus je kunt vandaag weer mooie droneshots verwachten van dit landgoed. Uiteraard moeten we rekening houden met privacy, maar dat komt helemaal goed. De vorige keer dat ik hier was, kon ik genieten van de mooie mistflanken, of de mistlagen, die hier toen te zien waren. Nu mag ik genieten van het zonnetje. En dat is even mooi, want moet je eens kijken hoe mooi dat zonnetje door die boom schijnt. Misschien kun je het al op deze manier wat beter zien. Het is soms lastig om goed te verwoorden wat ik zie en wat ik precies wil doen. Maar ik hoop dat het allemaal duidelijk is. Ik wil kijken of het lukt om sunstars in beeld te brengen, want de zon staat er niet direct boven. Dus ik moet nog even een goede compositie bedenken. Ik zit eraan te denken om te beginnen met F18 en daarna gewoon te kijken naar welk diafragma getal het beste is. Ik ga mijn statief klaarzetten en de foto maken. Het is wel een van mijn favoriete plekken om even naartoe te gaan. Ik ben eigenlijk veel te lang niet geweest. Maar vooral omdat als je de hekken binnenrijdt van de gratis parkeerplaats, dat moet er wel even bijgezegd worden natuurlijk, dan heb je echt zo'n vakantiegevoel. Moet eens kijken wat voor mooi en waanzinnig sterk zo'n meer is. Niet alle beelden van de shot waren scherp, maar ik stel handmatig scherp tijdens het filmen. Dus ik moet nog even een keer even rustig de tijd nemen om echt goed in kaart te brengen. Wat deze dieren doen is natuurlijk waanzinnig. Zeker als je kijkt naar het grootte van het lichaampje en alles wat ze verder kunnen tillen. Samen of in een eentje. En ik vind het zo bijzonder hoe zo'n mier er kan. Ik ga nog even snel een foto maken van de mieren als dat lukt. En daarna sturen we de drone de lucht in. We staan nu aan de kant van het hyacinthebos. Dat is het bruggetje waar je op loopt om het hyacinthebos in te gaan. We hebben nu te maken met bepaalde lichtinvalshoeken, wat de foto nog sterker maakt. Verder ga ik er niet te veel woorden aan vuil maken en gaan we een foto maken. Ik ben nu weer onderweg naar mijn auto. Het leek me een mooi moment deze video voor vandaag af te sluiten. Onwijs bedankt voor het kijken. Hopelijk tot aanstaande woensdag om 4 uur. En dan zeg ik, zoals altijd, see you later.